Het is man die 12 maaien, de die dat. De eindexamens dit hier onder strenge beveiliging uiteindelijk zetten. En de die dat hot Dutch guy Tim Douwsma, van wie je toch altijd een aandacht krijgt vanuit heel Europa. En we eten van wat groeit en bloeit in uw bientuin. Neem maar volle mond vragen. Ja, goeiemorgen, zeggen naar Bient. Een nieuwe week weer. En deze toonsdies is de première van de Ijsvarstin. En Bient volgen de tarreadings van deze stritte opera opgevoerd. En wij litten alle dagen wat van die tarreadings zien. Ik ken het volgens mij nog steviger. Als een nieuw stuk komt te versteren, kun je nergens oors meer ontdenken. Maar hoe slim het ook is, de meeste mensen pakken stadig rond de triet weer op. Dat is oors als je een nieuwste verliezen troch vermissing, moord of zelfmoord. De rouwverwerking hierbij is zo ingewikkeld dat je verst rennen kunnen in het leven. Psychologische helpziekje is dan echt niet zakelijk. Dit bepleit het Jos de Keizer uit Ljouw het morgen in zijn Orage. Dat is zijn officiële installatie als bijzonder hoogleraar aan de Universiteit van Grijs. Welkom. Dankjewel. Je bent al 20 jaar actief door je onderzoek naar die complexe rouwverwerking. Werk ik voor de GGZ Friesland. En moet je dat hele verhaal nog eens een keer vertellen? Is dat de corona op het werk? Nou, ik vind het wel leuk dat ik een half uur heb om mijn ideeën uiteen te zetten. Ook over hoe een aantal dingen volgens mij in elkaar zitten. Maar ook wat mijn plannen zijn om de komende jaren te gaan doen. Ik heb een bijzonder hoogleraarschap voor de periode van 5 jaar. En ik heb heel veel plannen voor de komende 5 jaar. Dus die ga ik allemaal uiteenzetten. Wat is eigenlijk een orage? Hoe ziet dat eruit? Ja, een oratie is dat, het woord zegt het al, oreren. Jij mag een half uur lang voor vakgenoten, maar ook voor een breed lekenpubliek jouw ideeën vertellen aan de hele gemeenschap. En ja, het is aan de ene kant heel leuk dat je een half uur lang dat mag vertellen. Maar aan de andere kant, er zitten kritische vakgenoten die kijken. En er zitten ook zeg maar, familieleden en andere bekenden die graag het ook willen begrijpen. Dus ik moet enorm mijn best doen. Nou, je kunt nou wel even oefenen, joh. Want je hebt een minuut of 10 om te praten. Nu toch, ja, het is een moeilijk onderwerp, dreigek. Maar toch voor een soort mensen wel herkenbaar. Want rouw, ja, elke niet maakt het mooi. Dit is complexe rouw. En dan wil ik u uitzetten mooi vermissing. Dat is op dit stuit toch wel een soort in het nijs. Ja. En we kennen er even een shim, de een peerzaak een internationaal en nationaal gebied over vermissing. Okay. Op het vliegveld van Kuala Lumpur, waar de Boeing van Malaysia Airlines 10 dagen geleden vertrok, hebben veel passagiers de hoop nog niet opgegeven. Het toestel was onderweg naar Peking toen het van de radar verdween. Familieleden van de Zuid-Koreaanse passagiers die nog worden vermist zijn boos en verdrietig. De kans dat er nog overlevenden van de Koreaanse scheepsramp worden gevonden wordt steeds kleiner. Het is vreselijk om als ouders je kind plotseling kwijt te zijn. Als u zelf kinderen hebt, kunt u zich dat wellicht indenken hoe wij ons nu voelen. Ja, dat is Lisanne en Chris, de vermissing in Panama. Dat is toch wel het meest wat nou opvalt. We hebben Boko Haram ook nog verzeld in die 200 famkes in Nigeria ook. Maar even op dit verhaal, die ouders die zitten daar en die missen hun dochters. Weten net wat er is. Wat gebeurt er in die holen van die mensen nou? Nou ja, goed, ik denk in de eerste fase van vermissing zet je alles in het werk om ook je geliefde weer terug te vinden. En als je naar de statistieken kijkt, dan is die kans in de eerste weken, maanden ook aanwezig. Ja, helaas neemt die kans van het vinden en het levend vinden neemt na enige tijd af. Dus ja, in deze fase staat er hoop voorop. En hoop doet leven, hoop geeft energie. En dat is ook heel belangrijk, vind ik. Ik krijg meer te maken met familieleden en achterblijvers van wie iemand langere tijd vermist is. Bijvoorbeeld na 6 maanden. Daar hebben we ook een psychologisch hulpprogramma voor. En als je dan nog zo actief blijft zoeken, dan raken heel veel mensen ook geestelijk uitgeput. Want elke dag, je wordt wakker en het brein begint te denken. En het brein komt altijd met oplossingen. En dan denk je, dit moet ik gaan doen, dat moet ik gaan doen. Heel je hoofd blijft als het ware vol zitten met dat soort gedachten. En je komt niet meer aan andere dingen toe. Terwijl je ook vaak verplichtingen hebt naar andere kinderen of werk of jezelf te onderhouden. Dat is dus echt complexe rouw, is dat? Ja, het is complex omdat het, er zitten 2 kanten aan. Er zit een kant waarvan je weet, je bent iemand kwijt, maar je hebt ook die hoop.
En juist die twee kanten, die ambivalentie, maakt het zo ontzettend moeilijk. En ja, het menselijk brein is ook zo van, je wil graag oplossingen vinden. Hè, dus je blijft maar zoeken. En wat je vaak ziet, dat mensen helemaal uitgeput raken. En dat willen we helpen voorkomen. Door mensen veel meer te leren, ook bij het hier en nu aan te passen. Dus leren leven met vermissing, zo heet ook onze website. Ja, wat kun je deze mensen, laten we nog even dit voorbeeld nemen. Ben die al een beetje in de rouw of hoe moet je dat zien? Nou, ik ken de families niet persoonlijk, maar wat ik uit de media volg is dat ze bijvoorbeeld wel een paar keer een bijeenkomst hebben gehouden, herdenkingsbijeenkomsten, om ook met elkaar steun en troost te zoeken voor wat er gebeurt. Ik denk dat het heel helpend kan zijn en dat zijn ook steeds weer stapjes die je ook zet naar het accepteren van de vermissing. Hè? Niet het feit dat iemand nooit meer terugkomt, maar van de vermissing. Dus dat je probeert te leren leven met die onzekerheid. En eigenlijk kan je zeggen, dat is wel het allermoeilijkste wat wij mensen in psychisch opzicht moeten kunnen. Iets wat onzeker is en onzeker blijft. 24 uur per dag, hè, dag en nacht, om daar een oplossing in te vinden. Ja, want je onderzoekt je ook wat het doet maar als een familielid, Big Leagues of een dierbare vermoord wordt. Ja. Dan heb je dus wel een lichaam wat je begraven kunnen. Wat is de complexiteit dan achter? Nou, er is één onderzoek gedaan in de Verenigde Staten dat ouders van wie een kind vermoord is, dat die vergeleken met een groep ouders van wie een kind vermist is, dat die minder klachten hebben dan vermissing. Hè. Blijkbaar is het zo dat als je dan een kind gevonden hebt, dan wel overleden, dat voor het brein in ieder geval, dan kan je beginnen met verwerken. Zeg maar, dat je dan daar beter tegen kan. En wat er dan gebeurt, is dat je de enorme zware taak hebt, want je hoort de toedracht, je ziet de beelden, om dat te gaan verwerken. En wat ik morgen ook wat meer wil gaan betogen, is van dat eigenlijk komen er zoveel valkuilen op de wegen bij dat verwerken. Je bent bijvoorbeeld boos op degene die het gedaan heeft. Je hebt wraakgevoelens. En het is ook heel logisch dat je die hebt. En wat uit ons onderzoek komt, we hebben een vrij grote studie gedaan bij nabestaanden van moord, is dat hoe meer wraakgevoelens je hebt, hoe slechter je verwerking is. Dus hoe meer je bezighoudt niet met boosheid of wraak, of niet met de daden, maar met je eigen gevoelens en je eigen gedachten en je eigen leven, des te beter dat verwerkingsproces is. Maar ja, schakel dat maar eens uit, die wraakbehoefte. Hè? Want wij hebben dat uitbesteed als het ware onze wraak aan hoe heet het, justitie en politie. Maar je hoort dat mensen zeggen, ja, maar de dader is veel te kort gestraft. Hè? En daardoor ook dat mensen boos blijven en daardoor veel slechter tot verwerking komen. Nou komen die mensen ook van zelfsdering komen bij jou, de slachtoffers. En je roept ook op om te komen, want wat doet die behandeling en hoe ziet die eruit? Nou, een van de dingen die we de afgelopen jaren met elkaar ontdekt hebben, onderzoek naar nabestaanden van zelfdoding en nabestaanden van moord, is dat maar heel weinig mensen echt hulp zoeken. En we hebben ook een beetje gevraagd, ook aan lotgenotenorganisaties, hoe komt dat nou? En dan heb je eigenlijk twee soorten antwoorden. Dat zijn nabestaanden die zeggen van ja, maar het heeft toch geen zin, want ik heb het nu eenmaal meegemaakt en dat zal altijd zo blijven. En ik denk, op basis van ons onderzoek, dat die mensen ongelijk hebben. Je krijgt natuurlijk nooit je overledene terug, maar verwerken betekent dat je iets niet constant 24 uur per dag in dat... Maar hoe doe je dat? Want dat is de vraag, hè? Jou het een plakje, ja. Hoe? Ja. Hoe op in die foto's misschien wel van die persoon? Nou, wij werken met of eigenlijk 3 verschillende methoden. En het voert wat ver om in deze tijd daar veel over te vertellen. Ik heb morgen een heel middagsymposium van 2,5 uur. Dat jou bijvoorbeeld maar toch wel, voel ik opmerkelijk, dat is een beetje een modern begrip, mindfulness. Dat je mensen toch weer genietje van, nou ja, dat het misschien dat er een vogeltje is of dat het gas mooi green is. Hoe doe je dat? Nou, eigenlijk zijn het allemaal manieren om je eigen brein wat om de tuin te lokken. Met mindfulness probeer je aandacht te verleggen van het piekeren over negatieve dingen naar meer je gevoel en je ademhaling in contact met je lichaam. En bij EMDR, dat is ook een techniek met vingers, probeer je als het ware het brein de gedachten minder zwaar te laten maken. Dus dat het werkgeheugen minder belast wordt, dat het meer de informatie door kan van voor naar achter, zeg ik altijd. Het is weg uit het werkgeheugen, dat het weer vrijkomt en dat het wel opgeslagen wordt in je
autobiografisch geheugen. Hè? Dat je het wel op kan halen als je aan je kind wilt denken, als het nodig is. Maar als het niet nodig is, dat je ook andere dingen kunt doen. En bij mensen die nabestaanden zijn van zelfdoding, daar heb je heel veel last van. Dat je zelf denkt van had ik dit niet beter kunnen doen en dat niet beter kunnen doen. Dus dan heb je last van schuldgevoelens en zelfverwijt. Dat je mensen proberen anders te leren denken met cognitieve therapie. Ja. Nou, mooi daar over vertellen, maar uiteindelijk ben je ook bijzonder hoogleraar, dus daar zult het net van aanhangen. Een mooie motto is nog, dat kunnen wij even zien, dat is echt wel bijzonder. Dat is van een man die het correct verstoren is, Thierry Hettinga. Dit is het motto uit de Vaderpaard, het gedicht. Dit laat je net on een oor het Google echt net. Wat bedoel je ermee? Ja, nou, het heeft twee kanten. Thierry Hettinga was een persoonlijke vriend. Hij heeft ook gedicht geschreven naar aanleiding van het overlijden van zijn vader. En het motto, daarom gebruik ik het ook als motto morgen, is dat laat het verdriet ook toe. Hè, als je kunt huilen, dan kun je ook lachen. Hè, dus probeer het niet weg te stoppen, maar laat het toe en spreek erover met anderen. Heeft het jou geholpen? Het heeft mij geholpen, omdat als ik terugdenk aan Thierry, heb ik veel met hem gelachen en we hebben ook wel verdrietige momenten samen gedeeld. Ja. Oké. Nou, ik hoop dat je in ieder geval dat het in de geest van Thierry, want je zei ik wil er nadrukkelijk toch wel bij beloeken, dat het een mooie dag werd voor jou. Ik ga het niet in het Fries uitspreken morgen. Nee, in het Nederlands, ja, dat moet je wel vertalen. Bedankt, succes man. Oké. Ja, als je nou naar aanleiding van dit peteer graag moet je praten willen, dan kun je bellen mooi sensor. Dat kun je op het telefoonnummer wat in beeld verschijnt, 048 2000. Ja, deze week zocht Bient bij de tarriedings van de Isvast in. Dat is een grote Iepen loftopera in een Ljouwte binnenstad. De productie gaat toens die in première. En het stuk is een soort van cadeau aan de stad. Het is een opmaat naar Ljouwert culturele haardstad 2018. Ira Jutkovskia denkt in het grut. Zowel af van het cynisme dat mensen voorhoudt dat het neer wat wedstrijd en neer wat worden zal mooi Friesland en Ljouwert in het bijzonder. Dreamt hij een betere stad en het wordt een betere stad is een van haar boodschappen die ze maar de Isverstin uitdragen wil. Ze verpakt het in een merken. De stad in het hart van de Simba. Het begon er, mijn eerste wat ik ontdekte was dat de stad heel grillig is, als een sprookje. En later kwam kracht dat Hans Christian Andersen ooit heeft gezegd, wil je een sprookje, elke stad is een sprookje. En het heeft ermee te maken dat elke stad is het mooie en het lelijke aanwezig, naast elkaar. En dat is een sprookje ook zo. Dat is in het leven ook zo. Maar het sprookje is een soort verheftiging van het leven. En theater ook eigenlijk. En er is natuurlijk zo'n uitspraak over Leeuwarden, dat is nooit wat geweest en zal nooit wat worden. En ik bedoel, als geuze-uitspraak is het leuk, maar ook in de aanloop naar culturele hoofdstad kwamen mensen tegen de heel cynisch waren van het zal toch niet lukken, Leeuwarden, culturele hoofdstad, laat me niet lachen. Nou, dat is ook heel mooi om je te denken, kijk, het is gelukt en we gaan daarvoor. En dus eigenlijk tegen die cynisme verzet en ik denk ook in hun leven volwassen worden, komen voortdurend stappen tegen. Waarmee je denkt, ja, maar dit is, elke dag heb je keuzes om in je cynisme op te gaan, om je daartegen te verzetten. Zeg maar te vechten voor je naïviteit. En die laatste keuze vind ik essentieel om levend te blijven. Dus de dream als middeltje het cynisme? Ja, ik denk het wel. Maar ook de mogelijkheid om, zoals Gerde, de hoofdpersoon, warm in je hart te blijven. Ja, het giet aan. Zoek je stoel. Zoek je naam. Groen is tenor, blauw is bas. Dus het eerste idee was, ik wil een sprookje maken. En dacht ook, ik wil ook iets maken wat de mensen heel erg direct raakt. Dan vind ik muziek de mooiste middelen. Dus zo ontstond het idee van opera. Opera op straat, straatopera. En toen dacht ik aan het stadse sprookje en toen dacht ik aan Andersen. Het sprookje van Andersen heet Sneeuwkoningin. En het speelt zich af in een stad. 2 kinderen, 2 buurkinderen, Gerde en Kai. De leven in de stad, ze zijn bevriend, ze genieten van alle seizoenen, van alle mooie dingen. En Kai raakt betoverd door IJsvorstin en gaat met haar mee naar het noorden. Dus en wat gebeurt door de betovering? Eigenlijk wordt hij dan cynisch of op verkeerde manier volwassen.
Alles wat je tot nu toe mooi vond, vind je lelijk. En wat lelijk was, wordt mooi. Dus eigenlijk je wereldbeeld verandert. Je bent niet meer in staat in te zien dat gewoon een enkel bloem iets moois is. Of dat bladeren op de grond dat het mooi is. Je ziet het alleen maar als vuil. Dus dat is wat met Kai gebeurt. Hij verhardt, hij verkilt en hij gaat met IJsvorstin mee. En Gerda gaat naar hem op zoek. Hier op het Zeiloon begint het stuk. Maar gaandeweg verhuizen de voorstelling naar andere spannende locaties. De stad als decor, die permanent in beweging en alle keren weer oors is. Dus je moet aan de ene kant heel goed weten wat je wil maken, maar ook een soort flexibiliteit en openheid hebben voor alles wat je tegenkomt. En dat is denk ik dezelfde kwaliteit ga je zien in de opera. Het is aan de ene kant het is precies wat het is en het gaat mensen iets geven, een bepaald belevenis. Maar tegelijkertijd heeft flexibiliteit en openheid naar alles wat om ons heen gebeurt. Of het nou weersomstandigheden zijn, of mensen in de stad, of verkeer in de stad. Blijf naar Tjalin kijken. Als je als een droom aangaat met een soort klep op je ogen, dan ga je de droom ook nooit bereiken. Want dan schrik je van alles. Stel je voor, je hebt letterlijk kleppen. Dat is dan zo smal kijken. Dus als er iets voor je blik komt te staan, dan ben je verblind. Terwijl als je een open blik hebt en er komt iets hier te staan, dan kijk je zo, dan kan je nog door. Dus dat is eigenlijk, maar ik denk dat dat voor maken, maar überhaupt vind ik dat een houding die ik dagelijks opnieuw opzoek. Het is niet zo dat ik het altijd heb. Dat is de hele spanning denk ik, van het leven. Net als, het is niet zo dat ik nooit cynisch word, maar het interessante is om weer op te zoeken en hoe raak ik de cynisme kwijt en hoe sta ik weer open in het leven. Ik ken het volgens mij nog steviger. Ja, morgen volgen we student Krijna, maakt deel uit van het 80-koppig koor dat een hele wichtige rol speelt in de opera. Zij zongen net al in, ze maakten ook de muziek. Ja, het wie groeisem waar. De Aroene weekend lekker warm, genoeg wetter en de bientuin die wordt greener en greener. En dus steekt Miranda Werkman de handen weer even uit de mouwen bij groentekweker Aad Oostenbrug. En als je zelfs nog een tuintje hebt, dan weet je dat de eerste groente al van de tuin al kennen. Meer gasten. Ja, we hebben versierd op het tuin. Is net prachtig? Nee, dan. De eerste zitten er al in de eerste bij. Nou, mooi bijemke, hè? Dit gaat poer best. Ik ga toch goede dingen influisteren, want hier doet knap zijn best. En dit is wat minder. Die haast toe influisteren voor me. Ja. Ik ben het wat haast al je zijn, maar... Wordt dit nog wat? Of? Nou ja, misschien komen hier de lekkerstapels wel aan, maar hier is al wat achter. Ja. Maar het komt vast wel goed. Ja, want voor de rest zit het al hier. Ja, het Prachtig ziet in er bloei. prachtig uit, hè? Wat gaat dat hut? Het gaat heel hard, ja. Een beetje warmte erop. Je hebt een ideale meid wat dat betreft. Pro de warmte, pro de wetter, pro de onkruid, pro de beestjes, pro de slakken. Dit is overal groeizaam voor. Zo, die keer gewoon liter dus. Ja. Wat gaat dat hut? Ja, dat gaat zeer hard, ja, radies. Zie die dikken, die kan je heel lekker roer bakken. Kun je weer even bakken? Die wakken we even. Ik dacht, dat wordt het wel in juni, juli, voordat wij er echt even niet te kennen, maar... Nee, dit spul dat gaat heel hard. Rucola. Oh ja, kun je dit ook al eten? Ja. Gewoon plukken? Gewoon plukken. Ja. En de jitboy? En de hierbij. En die komst die zit er al aan. Mooi groenen. Nog een paar weken dan. Nou, het gaat bij die hudder als bij mij thuis. Ja, dat zou ik kennen. Ik ben ik wat noordelijker. Dat scheelt ik, hè? Dat scheelt altijd een week als het waar. Ja. Ja, zeker. Nou, snijbiet. Dat wakken we aan snik even. Dat is de gewone groene snijbiet en een rare snijbiet. Maar je moet plukken? Hoe volle? Nou, hoeveel was dat? Ja, hoe volle blote roer? Nou, het slinkt wel wat. Ja. En groeit het nou ook weer verder? Dit groeit weer verder na een week en dan kan je het weer plukken. Oké. Nou, dan heb je reden erbij. Hier maken we de stakbeen nemen, een poortje. Of ziertje, hoe heet dat? Die maakt in ieder geval de groen even niet. Dit zijn een gele spekbeen en peerse spekbeen. Elke stok maakt je even een geultje omheen. Ja. Van 12 centimeter diep ongeveer.
Ik doe het 1 keer voor, dan ga ik in een huis. Dan ben je aan ik terrein. En liep je wel pilsjes? Ja, dit ben ik een soort aspirinties, hè. Ja. Dus die kweken we op recept van de dokter. Maar is nergens op praten. Een beetje rond Nou, ertussen. Een beetje rond de druk, sides en dan drukst het aan. Deze die kunnen wel 1 meter of 4 of 6 heen worden. Dus net zo geschikt voor op een balkon. Nou ja, als het goed met de bovenbeuren kan. Dan ga je hem erbij er wat aan. Een spekbien. Ja, maar heb dat ik nog nooit gehad. Nee, die sjost ik nooit meer in de winkel eigenlijk. Het is echt zo lekker eten. Ik ben een man van een lekker stukje spek. Dus ik die bien gewoon in stukjes snijst. En dan even met een uitbakt stukje spek erbij. Dan hoest er uit die rappels mee bij. Dan ga je gewoon een volwaardige maaltijd. Heerlijk eten. Hier doen we de peersen? Hier doen we de peersen spekbien. Wat is nou het verschil? Is het alleen nog kleur of dat ik smaak? Nee, het is pure kleur. De smaak is eigenlijk hetzelfde. Oh, dit lijkt het echt weer meer op Jensies. Ja, dus dan hebben we nog een kleur. Nou, de shorts worden hele groen, die zit hartstikke vol met allerlei beestjes. Ik doe kersenhaast met bleren even net zien. Maar dat is goed, hè, Dat die is hartstikke beestjes? goed. Ja, hier doet het nog voor, hè. Dit is bodemleven. Dit is de natuur. Die zet spullen om naar voedsel voor de groene planten. Ja, je wil even geen beestjes op je eten. Nee, maar wie kennen het zonder? Dat zit tussen de in. Wie bent van beestjes afhankelijk wordt, dan ben we er zelf ook niet meer. Courgettes. Courgettes. Courgette kun je ook lekker roer bakken? Die kan je lekker roerbakken. Die kan ik lekker even op een grill. Even die plakjes. Barbecue kan je zo wel Oh ja, lekker ja. In de oven. in de oven. Maar er nog wel even op denken, als de boeten daar zegt, dat is nog wel even de nachtfrost in de gaten hast. Want daar kan ze absoluut niet door. Dus dan moet je ze nog wel even aandekken. Gewoon even... Een stukje een grote blompad eromheen of een stukje Oké. van het vliesdoek. Hoe is mijn mini-bientuin? Nou, dat was toen net weten. Wow. Daar gaan we even heen. Zo! Mag er even zeggen. Jeetje! Een oerwoud gelijk. Nou, wat is nou wat? Nou, dit ben radiscus. Ik had er verder niks meer aan. Ongelooflijk. Oh, Puur om even zien te wauw. letten hoe alle massa dat het groeit in een bakje gewoon. Hè. Ja. Ik ben eigenlijk wat troskaten naar radiscus. Ik ben net helemaal mooi van model. Maar goed, ik ben prima eten. Nou, radis, raapstaaltjes en de rucola zit aan de achterkant. Ja, die roek ik. Ja. Dus dat kies nou ik gewoon, slapen als je... De raapstaaltjes ben al haast wat de grut, maar dan wordt ze wat taaiig. De raapstal. Dat Dat zijn weet toch de- ik een soort radieske... De raapstaaltjes, dat kan je gewoon als spinazie eten, als het ware. En dat snij je daar, kan je een paar keer afsnijden. Dus afsnijden, dan groeit het weer. Ja, en dan kan je het een keer strijken, kan je het broeken. En dan is het, Afsnijden en dan even sieren. even sieren of even roerbakken. Of roerbakken. Ja. En de sla is die gewoon afsnijden. Dat kan je gewoon afsnijden, de rucola weer. Hè? Ja. Kan je gewoon afsnijden en dat komt steeds wel weg. Ik wil wel zo'n radieske hebben. Ik. Lekker hè? Heerlijk. En die rucola kun je ook wel eten, hè? Jazeker. Vind ik zo lekker. Ja, dat is een raapstaaltje. Shit! Oké. Maar die kun je net zo eten? Ja hoor. Die Alles, ook wel. alle bladjes wat je niet ziet, kan je eten. Oké. Van een radies tot een rucola. Nou, rucola, we hebben biryani. Heerlijk hè? Heerlijk. Ja, lekker Hele scherp. lekkere smaak Ja. zit er doen. Scherp, ja. Ja. Zeg maar het waarde. Dit is de echte rucola. Dit is mijn favoriete moment altijd. Hier zit spinazie in de tuin, raapstaaltjes en snijbiet. Je doet er een wat spek doorheen. Oeh, lekker. Dus wat, je doet alles erin. Goed plan. En dan gaan we nog een lekker radieske uit de bientuin. Even die plakjes snijden. Kun je dat ik roerbakken? Kerst ik heerlijk wakker. En een beetje knoflook. Dat slinkt wel. Het roekt fantastisch. Heerlijk. Dat vind ik nog zelf weer. Dit is een stukje omelet Ja? met die tumbi aan de top maar in. Daar stoort best Miranda. Krijgt toen een mooie bloemkop. Beltjeblom. Van een bijltjeblom. De verste plant.
Kun je dat eten? Die kan stuk eten. En het is een plaatsje, of net? Nou, krijg ik eens blom, wat Nou. leuk. Net met volle mol praten. Dat is een best ding. Dankjewel. Best ding nou. Je kunt net zo heel fatsoenlijk opeten, dit ook. Nou, ik ben wel van die gewend. Krijg ik nog vaker bloemen van die? Ja, die houden we erin. Maar het moet net een gewoonte worden. Dat is een typisch aard. Ja, wat stel hier nou. Aad en Miranda die hebben ook een oranje blomkool en rede spruitjes in de groen set. Die oranje blomkool die zal wel met WK te maken. Het Nederlands speelt in die rede spruitjes, die zal wel als de Belgen spelen. Als je nou weet wel hoe dat gaat, maak je even op uw Facebook-site zien. Dan kun je even zien dat de Jirpels het nog net zo goed doen. Dus net alles bekend met samen omheen te komen. Ja, dit u bent. Ik wens je nog een hele mooie joen verder.